Oude schulden betaal ik niet en nieuwe betaal ik wanneer ik heb gewonnen. Zo, dan ben je een paar aan het Massachusetts en no de. De mannen onder bon Rotterdam. Café de Kluif Abon. Mac, Wien, Boca. De man tap Agada. Des mannen Everness, Hamilton, Waldeck. De man tap Agada. De blikslag, loodgieter. De kom je user, subscribe. Ready see. Na adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En dan im geberekend taki a eerste wanneer zo begin dan direct is maar dan deko. Maar hoe bedoel je? Oude schulden betaal je niet, maar nieuwe betaal je wanneer je hebt gewonnen. Maar dan hoe dan? Samsa? Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Amandis oefending ernstig. En is dat lukt dat pas kade toe tak oefen. We bedoel tak igo probeer en a bingo. Is het wel Margo en a bingo. Zo, en ta bingo, da bingo. En ta bingo, da bingo. Zo. Maar de arki luku si luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In komt Kauna. Wat dan kom ik barale mana komen we naar de maf kramas place. Is dat ook zo de mana kompas ook te volg aan ecologie. Broja baas paperpot met bar appartement. We willen dat tak zo makkelijk als een gua Kauna dape. Dus ino abisoy na assentiment. A monitor no lighter vloed in Yusakasula. In Yusakasulu. Daarmee bedoel ik, je hebt dat geld niet. Inaba money. En toch, je go iwan gokkantoor. Fugo gokken. Maar de arkino ama gokken op rekening. Dus op rekening ama gokken. Dus dat heb berekend dat bakadi. Dus maar kon constateer taki. Oude schulden betaalt hij niet. En nieuwe betaalt hij wanneer hij heeft gewonnen. Dan plotseling ama no win next. Dus niet zo daarom no taekwondo komita man. Dus dan heeft hij die oude schuld daar niet kunnen betalen, want hij heeft niet gewonnen. En je weet het is geen telepoppie. Maar ik wist bij de telepoppies er heeft Jan Klaassen elkaar politie. We luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus in geberekend jackie, in een specifieke kwestie. Die de man kon erachter, tak allemaal gokken op rekening. En tak if abo wini abo paisandu opnieuw. Die amano win a monitor. Dat gewoon amang do leksa delpi besingen alle keren dem toch. Ama wa kak mopo dape. Maar dat is maar bel descoto. Dat pe denk descoto ook is amang. Iwan trachok kantoor. Dus amai guanga langa. We luister zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. In de eerste instantie. Dat de man ben kon hoker wa vrouw. Ze er rokken dat na kantoro. Dat vrouw bekam me kan play op rekening. Maar dat bakker dat de man dat nee. Ze heeft het niet gedaan met opzet. Het was per ongeluk, want ze heeft er geen enkel financieel voordeel aan gehad. Je leest haar tekening en valvo. Decologisch bekeken. En in geberekend dat je doet over een National Risk Assessment. Dat is aan de heel prespari voor begrip over Sawetak. De analyse dat doet, dat in een rapport dat ze uitgebracht, dat hij soort dat Suriname een risico is voor kleine wasjes, grote wasjes, doe ze in de wasmachine, mama lekker draaien. Wel luister, zie, lees a tekening en volvo. Ook is aangetoond dat de maatregelen en de instituten die eigenlijk witwasfinanciering en terrorisme moeten bestrijden, nog op een heel laag niveau werken. Dat want taki dem poa no kom bigi ete dem gua gym, dem doa to superset, dem kweka biceps kom. Suriname zal door het Caribbean Financial Accountant Task Force worden geëvalueerd. Dus de moko luku als wij het goed hebben gedaan, we gaan een rapportcijfer krijgen over hoe wij ons opstellen qua corruptie, qua witwaspraktijken. Want im geberekend taki,
De kleine wasjes, grote wasjes. In een bong de mor in alle wasmachine. En daarom ik asan kon de zo. Tak fu stop a grensoverschrijdende misdaad. Dat want tak ook gratis aan. Sakam say wan kondre. Maar een monitor en doordat hij te in wat kondre. Je begrijpt wat ik bedoel. Je leest dat tekening. Dat we tak over grensoverschrijdend. Maar in gebreken taki. Sinds die regering is kom. Dat man begin met a systeem train bigi empoa. In gebreken taki. De PG heeft ter beschikking. Yet, dat een adjustentieel inlichtingenteam. Ik klaar alle optie met APG, Arkibo. Plus IAB. Want combating finance of terrorism. Dat nou een algemeen zijn. Want dat ook toe. In berekening aan money laundering. De man moest voorkomen. En daarom met de kondre in grondtapu stel bepaalde eisen. Dat if je de in een moderne wereld. Dat je voldoet aan de eisen dat die. Zo is besloten om de anticorruptiewet beter tot uitvoering te doen komen. Dat zegt Chandrika Persat Santoki. Ook ligt het eraan dat een conceptwet openbaarheid van bestuur. Wakti. Na sans meer Bisham Chandralal bij actie olanga. Taka wet moest komen openbaarheid van bestuur. We brengen misref wanako. Meku poer ala den garding. Want de wan zij bar de wan openbaarheid van bestuur. Yo, schrik je de openbaarheid ko openbaar. Want isap tak die minister sommige lekta garding even. Bijna want smakjes winti. Dat wan openbaarheid van bestuur no. Wakti chakun akoye kong sho. Je leest haar tekening en volvo. Maar naar zeggen van de president, dan worden er ernstige stappen gezet. De regering onderneemt acties in het traject van beoordeling naar NRA. Dus we beginnen met uw huiswerk, zodat ik kies een boelcijfer te ajuur voor een evaluatie. En door het je leest haar tekening en volvo. Dek. En misap taki op social media bijna alles masha aanreding. Anderen zijn geschrokken van de schrik. Deko, ik zie hem op in een hesdi. Met dat ai, hij zegt dat Rijman, dat zang. Wat je nou? Like rijmil in een verkeer. Dat om ik heb berekening van berekening met dat omstaan arkidja. Samsina vliegen hier tegen het jonker fris. Alukulek aan maak motor langa. Free abra Charles Burgweg is op die jompo dape. If je dan gaan hebben wagida opo even de asakabaka. Maar allemaal stap tak wan pick-up no stabiel tapen voor wiel. Dus daar gwa lok toe akon baka. Akan dege een beetje. En dan luku dege een beetje. En daar luku lek in afwaard dat hij. A bestuurder zoeken corrigeer. Maar a correctie dat luku konde werede. We gelukkig tak Noah's manoko las libi. Usifa wan de man free. En uno hoop tak aan makis wan blijvend letsel. En daarom mek me actie. If je die na verkeer, hoor rekening. Nanga wan tras ma libi. Nanga dief YouTube. Decologisch bekeken. En de ADC voor Kona. Kijk eens bij de bakken in Kona. Ja, ADC Rajab met Barama apart. Sabi kan dat ook bani. Nee, ja, dat commissariat volgt tapat dek. Nee, oké, DC. Goed zo. Tuurlijk. Ano in wa agu staat wetang. Une ondersteunt nou een enkele vorm van beestenplezier. Begrijp je? Want je berekent dat DC Rajab. Hij is de DC van Komowene. Ik kan niet naar Besabi. Je hebt dat weetje bij die setup aan dekje arki. Daarom ik nou Isabi. Luister nou. Wel, 3 bemanningsleden van een schooner. Die zijn bij het aanmeren betrapt op het hebben van contraband. En zo hittere lekwan chitre. Op heterdaad aan deze kisoen singding. Dus hem geberekend taki. En hij ondersteunt naar beestenplezier. Zo. Wel, luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Op een gegeven moment zag de DC een kleine boot. Die dus rustig de man besluit op een van schooner. Foucault awal. Rajab no kan er alweer aan mijn free pet den direct. Ik heb de politie van Meerzorg en de maritieme autoriteit gemeld. Dat zegt de DC. Nee, omdat if je een product am ko insernang via een normale weg in een wakabakadoro. If you wakabakadoro, you're dirty. Nee, omdat luku ya want to bakadoros mijn alibi. De loba bakadoro. Maar ik ga bedenken dat deze die staki en ondersteun a bakadoro treffelroute. Dus als hij moest go normaal, volgens de regels van de wet. Je leest haar tekening en volvo.
decologisch bekeken. En isap we barala de man, de soerat die tapa kaserne, de skoot tap den post, de man fu, de brandweerlied, nee, wachtie. Die demi no kan bar den brandweerlied tap den kaserne. Nee, de man de tap den kaserne wel, maar mi kan barde, maar mi barde apart. Wegens brandweer landelijk de man die in action. Actie. Want in berekend dagi. De brandweer is vanaf gisteren landelijk in actie. Vanwege de actie rukken zij niet uit voor grasbranden. Dus Jerekba heeft een grasbrand de en een grasbrand broju oso ayusuke. Begrijp je? Want iemand belde man een grasbrand. Hallo brandweer? Ja, er is iemand heeft naast mij hier een grote veld met gras. Hallo brandweer? Hallo? Migado. Belbakka. Nee, man moest komen. Agressie de dichtbij voor ons, toch? Oké, belbakka. Hallo? Ja, met de brandweer. Ja, meneer, ik had net gebeld. Sprak ik met u? Ja, ik luister naar u. We wonen hier in die ene straat en voorbij die andere straat. Wat het probleem is, kijk, die weiland hier, waar die koeien die vrolijke gras eten. Alle die grassen is droog geworden. Dan is die ene jongen, die junkie jongen van achterop. Hij komt dingen branden voor dat Chinees hier. Dan heeft hij die ding gebrand op, die is dat hele... Hallo? Brandweer? Maar fucking lik zo lang aan mij tak over gras die mij legt neer. Nee, wachtie. If de mij tak over gras. Nee, voor alle duidelijkheid. De brandweer gaat niet uitrukken voor grasbranden. Dan begrijp je het duidelijk. De brandweer gaat daarvoor niet uitrukken. Dus als je creëert een grasbrand, voor een grasbrand contra een woningbrand van je eigen pand, dan heb jij het zelf in de hand. Luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus ik berekend taki. Dus verder werken de administratieve en technische personeel tot 11 uur. En de brandweerlieden zijn namelijk laaiend omdat zij nog steeds geen verhoging van hun voedingsgeld hebben gehad. De beloofde SZF-premiekaart hebben ze ook niet gehad. Een interim voorzitter voor een personeelsbond, Wendel Oosterwolde, die geeft aan taki nono de enanga a minister die eigenlijk bem seta san van moxie kan. Ta moxie ken het a moxie. Da amal bem seta tori bununus. Maar dan ik zo daarom no taekwondo. En dan ga je begrijpt de brandweerlieden toch. Want if a voedingstoelage no pas toe. Is dat om je aanbrengen no? Wat mooi sweet waar aanbrengen. Stel je voor. Ik ben gewoon bij aanbrengen 5 SRD 57 nu plotseling assembler is 22 50 en 20 SRD. Takwansan. Zeg something. Zij tegen if je baat. Je leest a tekening en volvo. Dus daarom ik bedoel een beleefd beroep nou tapu. Mensen die nog creëer grasbranden. Ze kan controleren woningpandbranden. Want no zo je abif bel. Hallo, brandweer. Ja, ik bel weer. Die hele huis van mij. Ja, we komen direct meneer. We komen. Zo. Dus ze rukken alleen uit voor woningbranden. Dus no creëren we een grasband. No creëren we een grasbrand voor brong je eigen pand, want dat heb jij zelf in de hand. Decologisch bekeken. En rijmang naar rijmang dasang. Dus soms te bepaalde man dijnja verkeer. Dat gerlijk de mij vergeten, dat ibe op gulden en gouden regel. Rijles de ma leri bepaalde san. Maar agerlijk bakate de ma slaag. Lek van de mij rijk mopo na haven. Alasang mopo uit de bakka. Dat de mij rij naar regels aan taki. Wie eerst de hoek nadert heeft voorrang. Daarom ik aan de maar race door rood laas. Begrijp je? Soetem sa door rood wan. Volgens Engef op sa ukufosi. Dat heeft hij voorrang. Niets is minder waar. Wel luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. In een specifieke kwesties. Dan u hebben over een gedrag voor de bushouders. De bushouders? Nee, de buschauffeurs. Buschauffeurs. Oh, sorry. Buschauffeurs. Want look a bushouders door rustig also. Ama lange bus giwa massa soms nou een klerenkast. Van je bedoelt dat ik klerenkast. Doe dat klerenkast op het dek. Dan je bedoelt dat ik orno abisoina akaget. Je hebt geen rijbewijs. Oh. We agenten van de afdeling Automotive Nummerplaten Registratiesysteem. Die hebben de afgelopen vrijdag opgetreden tegen een lijnbuschauffeur.
Want een man horen aan de verkeersregels. Is dat tak zo'n buschauffeur, een man in spanvoet nap gewoon dwarstappen passie. En wacht die was massa ik moppen uit in badkamer. Kan je je voorstellen? Dus dat, om eens mijn tutorbakas, dat bij mij wenkie dat je voor je bra. Maar dan no sabi tak, de school toekising. De kielt nappe volle ging long time. Dat die de man zo meer in tak am stop. Anu meneertje vindt tak o renegade. We de free plakken direct. Die de free plakken. Dat de mathema luku begin passen, alle de bescheiden, heel beleefd. De takanga kunt u ons alle bescheiden geven. Een chauffeurskaart, een nummerbewijs, verzekeringsbewijs en keuringsbewijs. En ook ja, uw rijbewijs. Dus kom maar, dus kom maar, ik heb het ook. Dus mijn rijbewijs is eigenlijk ja, ade. Maar dus moest de naam ex na zo man, als man bij confasie. Dus dat als man moet ik wel bescherming bevel dat ik me nog maar kon dappen. Dus dat me nog maar go take mijn rijbewijs. Maar dat me go take een duplicaat. Maar dat me op mijn ID-kaart, maar dat mijn ID-kaart kofa in water. Dus dat me bereken dat if me go naar ID-kaart dat die au weer dus dat moet gaan CBB. Fugo set one new ID-kaart dat hem zit ID-kaart dat toch komen. Dat inaf me kido dat moet je rijbewijs kon gi me kishi. Maar is wel meneer luister, u heeft geen rijbewijs. Dus kom maar werkelijk meneer. Kom maar minawi. Oh, zo. Dus dan tak je naar klerenkast. Maar de bushouder abif melde aan voor contact abus. En dat check luku if of niet amambe Sabrina. Tak nou een klerenkast aan pot in afverkeer voor rijlibisma. Het kan niet, het past niet en is aber laatste wang. Het hoort niet zo. Decologisch bekeken. En tak over ACMOS. Dan een associatie van kleine en middelgrote ondernemers in Suriname. Dan de maf KMO in Guyana, de Marawalinispang. Nee, omdat kijk, je moet goed begrijpen, if you want to do business in attenditie, im app netwerken, im chat connecties. En op bigi taki nanga bigi mo voor emeken, want soms enough app money im app lane. Want na lane is app lane mek san neset schuin. Want if san zit schuin, san neset puin. En dat puin, dat is SSI kombruin. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. We luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Voor alle duidelijkheid. Want delegatie voor ACMOS ben je op een businessbezoek over versoepeling. Dus nee, geen versoepeling van die COVID-19 maatregelen hoor. Nee, versoepeling van het doen van zaken in Suriname. Doing business soms als aan moeilijk onnodig. Voor de dal van niemand de mij mekasan zo moeilijk. Begrijp, het is niet eens nodig voor de man meken zo moeilijk. Maar het schijnt een gewoonte te zijn dat ulop meken, ulop heben juice. Oh. Dus het gaat erom. Na zeggen van de ACMOS voorzitter, Sjaam Benda, die ook volksvertegenwoordiger is, dat Asan ego om een maximaal profijt, en toetak profijt betekent voordeel, voor halen een maximale voordeel uit een situatie dat de toe businesspartner dat want dat de kleine middenondernemers in Sernang, dan de kleine middenondernemers in Guyana, kan City Center Alasan Bununus. Na business def taekwondo. Elisa tekening en valvo. Ta, pa, dek. Met de kracht van de Heer. Dus meer churi. Dus meer churi, omdat sang de Heer wil niet bij alles betrokken worden. Want tefkaba, wat man deen, wat betting shop, een beetje God of win one money. Dan wat trasma, pot Allah en zorgen voor de Heer. Migado de Heer heeft de druk elke keer. En steeds meer. Maar im gebreken taki. Dan mag ik zijn een big up gefishen. Omdat kijk, look hoe we deal naar een maatschappelijk probleem. De asam belangrijk tak ook toe in een oplossing. Je egi asma amoro belangrijk hulp sa ikan gi asma. Waarmee je de persoon kan helpen is de waarheid. Omdat iemand in een vicieuze cirkel houden, waarbij je er niet beter van wordt, omdat na sansa je doet een potja probleem, dat heeft kabawabif takangay tak, im te contra model jere. Want een model die jo probleem jere. Want je hebt 5 ba. Dat je nog tap 25 ete. Dat je hebt nog 5 jaar te gaan voor die tap 30. Ik kan biggie tak je hebt ete. Je hebt best mogelijk 10 attack. Nee, ik wil 7. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Niet elke vrouw is gezegend met het moederschap. Maar voor de vrouwen die gezegend zijn met het moederschap, onthoud jouw verantwoordelijkheid naar dat kind toe. Tja apchi iwa milieu pe iman gang alasansa a apfanodu. Ano alasansa a wani, wano chinkampori. Maar alasansa a apfanodu fu ap wan boom basis, wan te you tap 60, ap chin dat moes ma luku you baka. Maar if you no get wan boom basis, na tackle box o ticket Juventus.
Decologisch bekeken. En die flexie-minister, die heleboel dames laat rennen naar die televisie. Ze hebben foto's van hem bewaard in hun agenda. Ze zijn verliefd op school. Op wie? Die mooie minister, die sexy minister, welke uratiek. Mijn god, hij komt naar Saramaka. Waar komt hij? Kampong Baru of zo? Luister. Minister uratiek Ramsaran. Topper... Ramsaran? Ja, zo heet hij, Ramsaran. Topper van de Perjaya Luhur PL moet in het district Saramaka de kar gaan trekken. Hij verhuist van Kommerwijnen naar Saramaka. Wel luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Amasai seta team. Wat ik als scolari voor PL. Na Paul, zo mo hard, je me bedoel. Amai melde hem af voor elektronische nieuwsmelder Star News. Tak them get ready. Get ready. For the next trekker. Zo. Hij is geen oplegger, maar gewoon een trekker. We arkino. Niet dat hij kandidaat wordt in Saramaka. Want dat zullen de partijstructuren bepalen. Dat geeft Somo Harjo aan. Maar voor alle duidelijkheid, voor Hara Uroko, die apwamananga power dape. En wie beter dan de minister? The most powerful man. Sakan gia power, seta power, at any hour. Dus daarom ik aan mijn vroegstuk moet of kauna. Go in, Saramaka. Wij ben en blijven benieuwd. Dek. En men leest een heleboel over de voordrachten voor de ministers. Men leest een heleboel over de voordrachten voor de ambassadeurs. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Topper van de PL, Gustav Samanji, die is voorgedragen als kandidaat ambassadeur voor Suriname in Venezuela. Dit bevestigt Paul Somoharjo, a coach scolari voor PL. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Somoharjo leg walesa. Kom in afvallig muziekschool. Taki no de. Da asan deso. Tak ina samenwerking. A gotong royong. Sadema ap nanga abob. Dat hem zorgen dat hij mij poeswan kandidaat. Dat een kandidaat bakat nap tranga. Hij merkt op dat PL en de ABOP samenwerken en een goede verstandhouding hebben met elkaar. ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk heeft de ambassadeurspost in Venezuela ter beschikking gesteld voor de PL. Zo, Luko, Venezuela, ik kapot om. Zo, luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan dat nasa zijn excellentie, majesteit, hoogheid, braafheid, Brunswijk, taxibedrijf en hem geberekend taki, dat men leest wel los en ik vind het jammer, man. Ik vind het jammer de man want om door een punt taki. We hebben één zwarte ambassadeur nodig. Of nee, we hebben één Hindoestaanse ambassadeur. Nee, het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Wanneer mensen worden voorgedragen voor posities in het bestuurlijke, dan gaat het niet om de etniciteit, maar om de kwaliteit. Zo. En capaciteit. Ben jij bereid? Decologisch bekeken. En 14 november jongsleden bij de Internationale Diabetesdag. Ja, dia no bet you da sang. Nee, anego om dat. Wel, ik berekend dat je om eens maar diabetes en denosabi. Daarom, zolang je het door een leeftijd 35 tot met 40, go doe een vrijwillige check-up. Fa I go naar you in je glucoseverwerking in je skin. No onderschatting. Je bloeddruk, glucose. Je bloedsuikergehalte. Alla de salat je moet markie check en hoor in balans. Begrijp je wat ik bedoel? Nee, no libe meka go in richting. No so tacklebox kan ik het Juventus. Op 14 november werd die internationale dag voor de werelddiabetes herdacht. En het stond in het kader om meer mensen bewust te maken. Want sommigen zijn echt bewusteloos. Gewoon de flow en dan de subside de flow. Die flow omdat je last voor diabetes. Maar ik heb hem nog in de bewust. Is daarom ik kom bewusteloos. Ja, lees haar tekening. En valvo. Decologisch bekeken. En Surinamers moeten wetgeving handhaven om moderne slavernij te vervolgen. We kijken, if je bij sapgeschiedenis, je bij kiesgeschiedenis als score en je bij let op, dat Juventus Bosabrina, dat Suriname is ontdekt door Ojeda. Zo, is niet een tapadekje arkie met Egyptische geschiedenis met kiezen. En vandaag in het verleden, dan kon je het taki, dan Sernam Besseri, die a West-Indische company, voor 750.000. Maar wat was Suriname toen? Een plantage-kolonie.
En je had toen slavernij. Baka slavernij is contractarbeid. Maar ik heb berekend dat het VK legde de verklaring over Suriname af tijdens de 39e zitting van de universele periodieke doorlichting. Dat want ik de mij checken nu. Tuurlijk, de mam eikukaraat. Want if internationaal bepaalde regels stel vast van dat mag niet, dit doe je niet. Dan vindt u de mam check het ook. Tuurlijk. Im check die statistics. Dus dat de man check de statistics en de man geeft aan dat Suriname moest handhaven aan orde. Op basis van de regels die de voorkomen dat moro broeiadores komen doris. Zo. Jelle is haar tekening. En Valvo. Suriname moet veel gaan doen met wetgeving. Ja, tuurlijk. En die wetgeving ook handhaven om moderne slavernij, uitbuiting te voorkomen. Je hebt zeiden? Ano in wa agustaat. Weet dan. Jelle is haar tekening. En Valvo. Weet je. Ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek. Het is zover! Mi lobby's rana brada na sisa. Jere ade van nodig voor vaccineren, jere. Tek aspoike zo boom. Zodat you na je lobby wang no siki ernstig of dede voor COVID. No mek a virus tek u libi abra. Kom mek wan kofu voor fit a COVID. Kom mek u de deel van de oplossing. Teamsport, oru yari vesa, normaal scoren, no so wa warm brasa. U wande bakato. Midak, kom vaccineer bayara. Mi doe mi deel ba. Mi 100 alla to spoiti de vanodu. Zodat allegre in misschien kan vetten naar een affaire disi. No vergeten voor jou de pikin vanaf 12 jaar die te gaan spoiti. Want deze kito. You up actie. No so you wasabi moro voor na vaccinatie. Check na NCT Suriname Facebook pagina.